Bij de vlaggencentrale in Dokkum is ze er wist van. België wordt Europees kampioen. Nood het Nederlands overtal net mooi doet op het EK en er dus geen enkele oranje vlaggen verkocht wordt, zet de Dokkumer vlaggencentrale zijn yield op winst voor de Belgen. De volgende tegenstander van België bent de Zweden. Nou, volgens mij mag dat het wel wezen. Maar kampioen? Nee, kampioen. Maar goed, ja. Als wij er net in Leeuwen waren, dan wel, hè. Dus doe juist nou voor de Rode Duivels? Een beetje wel, ja. Mochten de Rode Duivels het EK nou net winnen, dan is er geen man hoe boert, want de ontwerpen van de kampioensvlaggen van Engeland en Duitsland, die lezen ek al kleer. We hebben 3 kampioensvlaggen. Nou, daar moet toch een kampioen bij zitten. Dus ik raas de hele jongen. In Sint-Anne, bij Faber Audiovisuals, wordt er flink profiteren van het EK. Het parkeerterrein is aardig leeg. De meeste vrachtwagen bin onderwijs. Want op tal van plekken in Europa staan grote schermen. Meestentijds op plein dat supporters de wedstrijden volgen kunnen. En een protte van die schermen die ben van Faber uit Sint-Anne. De grootste is München, Olympiapark. Er staat een heel groot scherm van bijna 300 vierkante meter. En we staan op meerdere plekken zeg maar, met hele grote schermen voor de UEFA Public Viewings in Frankrijk. De meeste onvragen komen pas op het allerlaatste moment binnen. Pas als de voetbalkoorts oproen is naar grote hichten. We hebben heel veel materiaal en op het moment dat die aanvragen komen, zometeen kwartfinales, halve finales, hopelijk zeg maar, ik hoop eigenlijk altijd wel dat Duitsland altijd wel verder komt, want dat geeft altijd veel handel. Nou, dat zit wel goed op met die Duitsers. Ja, meestal wel. Die scoren in de laatste minuut. Ook de Duitsers zelfs hadden betrouwen in. Het grote scherm bloot in München steen, on te mooi de finale.